Ja, we zijn bij de nachtdravers momenteel. We zijn nog aan het ijsploeg. Ja, wij doen vooral met Art en hij doen vooral ding. Op Art Isdij beginnen we vaak met een andere Mianne. Drinken we een koffie met de arts, spreken ze met hem hoe het mij is. En dat is altijd machtig. Vervolgens doen we even een speeltje, activiteitje met de band. En dan in de Joons gaan we verder. Jou altijd even gif naar het dorp. En dan jou ik een iets toneelstukje erbij. En dan maak je een mooie presentatie van. En sluiten we maar met een mooi feestje in het café. Hey, en de stunt, hoe is die het ermee? Ja, geheim eigenlijk. Hè? Maar ik niks over vertellen, ja. Oh. Maar er staan leuke dingen op agenda. Dus, Ja? Ja, er staan leuke dingen op agenda. Ja. Maar weet je nog net wat het is, of zo ongeveer? Nou, jij weet het net, maar wij weten het wel. Oké. Dus we moeten nog even wachten. Eén wachtje. En wat doe je in Mjoet dan? Wij zetten Joet de kriesbeam op. Wij toegen altijd in de eerste weken van december zetten we altijd de kriesbeam op, toegen hem op en dan spektakel hier. Dit is die in Bern. Ja, Dat was het wel kwijt. nou ja, mijn broer die boerde ze al heel lang, want die dat commissiewoon. En toen hadden we het woensdag, toen zeiden dan wil ik je een BM en toen zeiden wij nou dat is best. Maar een beetje spannend. Ja, want het is een enorme beer. Ja, ja behoorlijk. Ja. Ja. Maar doe je zelf ook bij deze ploeg zitten? Ja, dus mijn eerste hier, dat ik er net meer bij zit. Oh. Dus het is leuk dat ik er staat toch nog een beetje bij kan wezen. Ja. Ja, ik mis het enorm. Vooral zulke dagen, want dat zijn echt de dagen bij de leukste herinnering, meidje en ik vond de meeste lol aan. Maar je hem net in het bakje. Net omheen. Nee, zo is te hoog. Misschien dan weet je wel beter wie de hoe is, als we hem versieren, zeg maar. Ja, oh, vrienden ja. dan wel het best wel, maar nee, nou hun even. Wat is je taak in dit geheel? We zijn van de social media. Wij dus alles vet. Ja. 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 En je hebt hier een mooie speciale naam hier van de morgen. Hoe nemen ze hem? De Ja, SB. De SB, de social bitches. En hoe komt dat? Vooral dat laatste dan? Ja, dat snap ik net Die helemaal. snap ik net. Nee, hè? Nee. Want je bent hartstikke leven natuurlijk. Ja. Ja. Hashtag speed. Nee, helemaal niet. Het is toch volle mooie is eigenlijk. Het is vol om heel jocht in de hoes. Volle meer lacht en het hoeschot volle mooie rit. Dus, Ja, hè? Een man die toch dan voor mij alle logjes erin en we worden voor mij op de foto gezet. En op deze rij hebben we eigenlijk altijd traditie stampotavond. Ja. Dus dan gaan de vrouwen die gaan stampotmeidje in. De vrouwen? En de vrouwen, ja, wel ouderwets. Maar ik weet net of het goed komt als al die man zich daarmee bemoeien. Nee. Maar En met de al het hier stunt, ben je hem daar ook mee te aan? Toch mee te aan? ja, het is wel staatsgeheim. Maar Ja, dat is nog geheim? we zijn wel druk bezig. druk bezig, Ja? laten we dat zeggen. Oké. Ja. Ja, dat jaren we pas oortjes daar, hè? Ja, Dacht je net? Ja. Ja, klopt inderdaad. Ja. Nou, wacht je nog even. Ja, Ja. spannend. Maar je mist er niks. Zo, Nee, even. we weten niks. Geen leuke socials voor u. Nee. Nee. Helaas. Geen leuke posts voor u. Nee. Hou dus je social media in de gaten. Successen. Oh, zo. Oh, Ik zit erop. Ik zit erop. Ik zit erop. dat zijn wel de mooiste momenten voor u, jongens. Ja. In een sleertje springen. Zo. Ietsje te nonchalant die daar. Ja, hè? Ja. Beetje van, dat dacht ik wel even. Ja, precies dat. Hey, maar dat is de maas het rieden. Ja. Nou, hoe is het? Ja, dat is, ja. Spannend is net. Nee? Nee. Dat is een enorm ding. Ja, maar het redt zich ook hier ook wel. Ja? Ja, de eerste keer dat een beetje spannend. En Oh. ja, we zetten de dik eenmaal met auto's en dan hebben we alle ruimte van de wereld. Oh.
En ja. Wat makkie voor daar. Ja, piece of cake. Ja, het zit ik nog op, we zijn er nog net, maar... Ja, die gaat hartstikke mooi volgens mij. Ja? Ja, toch? De eerste keer? Nee, volgens mij net. BM zit er nog mooi uit. Nee, nou, dan hingen we hem nou in de lucht. En Ja. dan gaan we hem lekker hap eten. We moeten wel wat lampjes zien. Zo, dit is een beste BM. Maar we maken nog lampjes, dus ik kan Ja? zo vol mogelijk in als we willen. Oké. Ja, mooie maanden, nog samen 10 bomen op een spiek. Prachtig, echt een mooi gezicht. De socials, ik tevreden. Ik ben zeer tevreden. Zeker, Het is een mooie BM. Echt heel mooi. Ja. Ja. De man mooi die. Ja, de man zeker mooi niet, Ja, ja. prachtig. Ja? Ja, vooral dat Jan nog de lachjes erin zitten natuurlijk. Oh ja. Dat is echt het moment. Ja, dat Dan maakt is wij elke net dag normaal. dat je dan weer naar het werk daar rijden, met thuis komen, dan is het dorp gewoon mooi. Zet u zelf even op een kaartje mij. Hey, ik heb van oud dat je kent Lucien. Als er nou dragen komt, dan kan het mooi zijn schieten. Mooi. Ja, Ja, wij maken het met mij, wij moeten naar oren dingen, Ja. maar je stuurt wel even een mooie foto. wij sturen wel een paar mooie foto's op. Komt helemaal goed. Hey, en die naar hier steunt? Ja, daar kunnen we natuurlijk niks op zeggen. Nee? Nee, dat is een groot geheim. Ding dong, ding dong, ding dong. It's Christmas, Merry Christmas.